Ik ben hele mensen moeten zien, ik gooi van God die zullen. Jij bent hier ook geweest. Ja, wees. Nanti raya Amerika. Hij gaat nice toe. Hij gaat mee. Hierdie wiele draai zwaar. Nee, de wielen zijn maar zwaar draaien. Pokok pawas diri mah. Jullie staan op de slip, jongen.